Goeiedag kijkers en luisteraars van Cultuur TV. Vandaag ben ik iemand tegengekomen met een hele aparte verhaal. Het gaat namelijk over dat onlangs in de media is verschenen van er zijn stoffelijke overschotten van mensen die nog opgehaald moeten worden, die nog geclaimd moeten worden door de familie. En ik ben zo een familielid tegengekomen die zeg maar een geliefde heeft herkend. En er zit toch wel een heel verhaal achter. Goeiedag meneer en welkom in ons programma. Goeiedag. Meteen ook om privacyredenen wil deze meneer ook niet in beeld. Dus ik voer dat gesprek. We zitten lekker in de auto. Awinte wai sweetie, dus dat wordt takwantje in tori noto. Takatori. Oké. Waar gaan we beginnen? Bij het begin. Wat is het begin? Het begin is dat ik thuis op mijn computer de krant zit te lezen. En lees ik een bericht van er liggen overschotten in het AZ-mortuarium. Die dus door de familie inderdaad, zoals u zei, geclaimd moeten worden. Waarvan ik een naam voorbij zie komen die ik herken als zijnde een familielid. Uiteraard heb ik meteen de telefoon gepakt om overige familieleden te vragen van, heb je dit gelezen? En het wordt bevestigd dat het om een neefje van ons gaat. Jongen van 5, 6, 7, 28 jaar. Het verhaal is dat hij psychisch kennelijk dan niet helemaal in orde was. Hij is op enig moment door het psychiatrisch centrum opgenomen. Maar vanuit het psychiatrisch centrum is hij dus ontslagen geworden en opgenomen in het AZ. Wij wisten van niks. We waren wel op zoek. Zijn vader, mijn neef, die was dus Amai Sukaboy. Ik weet niet of het fijner is om Surinaams te praten, maar... Ik mag select van je vier zo. Abu. Dus, atori het dangrami, omdat sang... Aboy pa, mijn neef, waka ala atoso. Voor actie tak FM boy don dat per ina atoso. Ook AZ meerdere malen aangedaan. Nee. Dan verbaas je je toch dat als je zo'n bericht leest opeens in de krant met naam en toenaam. Leeftijd. Dus de persoon is bekend in het ziekenhuis. Juist. Want hij is van het psychiatrisch centrum daar afgegeven en hij is in AZ overleden. Oké. Hoe is het dan in hemelsnaam mogelijk vaar kan dat bijna een jaar zo aan lijkt doen in Aatoso? Staan een protocol voor Aatoso. Aatoso moest afwang. Ja. Fassie dat het naar school toe, maar actie dat keren Juma spoor de familie op. In het geval van een buitenland, dan kan denken dat je normaal spoor een familie op, want het is buitenland. Ja. Een jaar lang, maar dat direct uit actie. Direct ook naar Aatoso. Direct hoe zit dat werkelijk naar boy. Maar staan vallen op bij de identificatie. Alle ingewanden voor Amai Moto. Zo. Alle ingewanden poero. Maar ik heb toe verklaring van Odo tegen Berwansma. Ja. Ja, en in een geval die ze na een internist of zang moest geven een verklaring dat ja, oké, hij is daar en daar overleden. Ja. Nooit, no internist, no takano, de behandelende internist heeft expliciet geweigerd amane wantak naar een familie. Maar, kent u zijn naam? Ja en nee, ik heb de naam niet onthouden. Het is wel een familie. En no wangi man wat altijd me oppo atori baka. Het is oud zeer en no wantak atori moro. Het is al gebeurd. Die jongen is een vrede gerust en libasani. Maar met dat ding, als dat had me omdat me vindt dat Suriname no mag doen zo naar Surinaams mag. Juist. Ja, familieleden moeten niet in ongewisse blijven dat ik was wat dit doen. Dat de man moest voor op protocol. Vader man heeft de odukonan aan familie om te weten dat moet die jongen in dit geval door de staat begraven worden, want de familie heeft geen geld of wat dan ook. Maar die is aan het dag nog maar pijpa. Crematie of zo. Juist. Die worden gewoon niet opgespoord en zijn ingewanden verdwijnen ook nog. Ja.
Ik denk dat daar een ziekenhuisdirectie ter verantwoording voor moet geroepen worden. En dat is academisch ziekenhuis. Het academisch, het AZ. Praat je Paramaribo. over? Ja, daar praten we over. Het is echt niet En normaal. het is recent. Het is niet zo lang geleden. Ik dacht een maand of 2 geleden. Dat is een Koranti. Ja, oké, wat toen maar de maar duiden aan naar X. Wat de maar werkelijk maar sap de man. Maar alles is maar zo'n you sap this man. En mensen komen vragen van, is er Zo zo'n iemand persoon? opgenomen in het ziekenhuis Yes, of wat dan ook. Wat we yes. komen dus persoon niet tegen. Hij is niet thuis en hij maakt geen kotta. Dan blijkt al zo iemand bijna een jaar. Ja. Maar hij was bij CPI, zei je? Ja, CPI. Ja, Had hem CPI. eerst opgenomen. Opgenomen en van CPI Die is hebben hij ze. naar het ziekenhuis gebracht. AZ en hij is daar overleden. En hij is We kennen de overleden. doodsoorzaak niet, want daar is ook geen verklaring voor. Gewoon de internist weigerde elk contact Maar met de familie. waarom heeft CPI hem toen naar de ziekenhuis gestuurd? Weet u dat Dat toevallig? weten we ook niet. Dat weten we niet van Jeetje. wat zijn aandoening is geweest of wat dan ook. Maar het gaat om 2 dingen. Het is een soort van lijkschennis, vind ik. Ja. If je voor ons maar Ja. ingewandeld. Ja. Nou, wang. Juist. Want of je nou goed bij zo was of niet, hij heeft geen toestemming gegeven daarvoor. Nee, klopt. Of- En ja. daarna zijn er nog families. En daarna is er nog familie die Ja. toestemming daarvoor kan Klopt. geven. En dat gebeurt allemaal niet. We hebben die jongen alleen maar kunnen cremeren door middel van tussenkomst van het Openbaar Ministerie. Nou zo, unabema pura lijkt dat. Jeetje. Dus kijk, want als ik het dus nou in mijn hersenen zo vertel, oké, de jongen is overleden, ze hebben hem een jaar daar gehouden, moesten er kosten voor betaald worden? Wonder boven wonder niet, mevrouw. Ja. Geen cent, want dat is het eerste wat je gaat aanvragen. Tak suma Ja. opaya atoso. Fu de aboy bet don dape. Ja. Suma opaya lijken mortuarium. Ja. Fu bijna een jaar. Dus het is niet kosteloos, maar wonder boven wonder. De staat gaat betalen. Hoe dan? Ja. Maar ja. Geen cent is er aan ons gevraagd. Nee, maar ik bedoel, is er ook lijkschennis, zoals u zegt, Het is gepleegd. pure lijkschennis, vind ik. En er is eigenlijk geen, moet ik zeggen, je weet niet wat je moet doen, waar je naartoe kan gaan, waar je een klacht kan geven voor Nee. dat soort dingen betreft. Nee. Ja. En het zou ook niet eigenlijk van, kijk, de familie u heeft het aangegeven, ze willen liever Atori Kiri, Mekaboy Gorus. Ja. Maar het is, als men zo blijft reageren, komt het nooit naar buiten en Dat komt niet weten naar mensen buiten. ook En niet wat er dat gebeurt. men zich niet afvraagt van hoe protocollen werken. Juist. Dat was maar dit. Wie is familie nog kon looking of wat dan ook. Eenmaal Upuraman van de ziekenzaal, Ucharaman van mortuarium. En familie kon Sugama. In dit geval, Ugo Sugama, aboy Pago Suking. Juist. Nee, hij ligt niet hier. Nee, hij ligt niet hier. Maar er wordt ook niet gezegd van nee, hij ligt niet hier in het ziekenboek of in het ziekenzaal. Hij ligt in het mortuarium, hij is dood. Juist, maar dat kan niet. Dat hè. kan is niet. Ik jammer. vind dat dus dat het ziekenhuis op die manier behoorlijke steken laat vallen. Ja. En hoe lang was hij, zeg maar, niet te vinden? Bijna een jaar. Een jaar lang? Een jaar. Doordat ze dat bericht in de krant hebben gezet, met zijn naam en toenaam, konden we dus die link maken van, dat is ook man. Hoe na atoso. Nooit de matei moet dat aboy do aan je mortuarium. Houden ze alleen maar administratie van mensen die dus in de ziekenboek op de zaal liggen? Ja. Nou, kennelijk weten ze ook precies dat ze zoveel mensen hebben die in het mortuarium liggen. Ja, het zou een protocol moeten zijn van oké, kom de familie zoeken, dat de mensen op de zaal weten van nee, zo'n persoon is overleden of wat. Precies. Toch? En dan van daaruit verder gaan. Maar wat neemt u mee? Wat wilt u, de adviezen, dus de protocol? Het protocol zou op een andere manier ingevuld moeten worden, want er is dus kennelijk geen protocol daarvoor. Ja. Bovendien, het meest schandalige vind ik dus dat de man voor aboy ingewandelen zonder toestemming en daar bovenop, Tejuango Tekalek, identificeren lijkt, dat ra, internet no aan teken. Dat maar dat is een doodsoorzaak. Maar allemaal hier in Berk moet ook. Toch? Is erg vreemd. Ik vind het een vreemde zaak. Op zijn zachts gezegd een vreemde zaak, maar niemand neemt er verantwoording voor. Ja. Kijk, in dit geval, kijk, ik ben niet de enige familielid natuurlijk, want als het aan mij had gelegen, had ik nog voordat we die jongen hadden opgehaald, had ik dit opgeblazen in de media. Ja.
Maar de familie gaf er een voorkeur aan om dat niet te doen. Nee, dat begrijp ik. Maar ik heb u een beetje overgehaald om U heeft mij overgehaald om toch toch het verhaal te vertellen. Ja. Want wie weet zijn er nog meer mensen. Er zijn En nog meer mensen. niemand weet wat er gebeurt. En Hoe het gebeurt en hoe wat het er moet gebeurt. gebeuren wanneer je dit soort dingen gebeurt. Precies, en waar je naartoe kan gaan. Dus ik hoop dat met deze, zeg maar, item en uw verhaal, dat er een beetje helderheid daarover komt. En ik ga zeker misschien de minister van Justitie of spreken om te kijken van wat zijn de Of minister van protocollen. de Volksgezondheid. Of Ik weet niet. Maar ja, oké, volksgezondheid. het is een ziekenhuis. Ja, Je weet niet precies. Maar in dit geval, ik denk dat u gelijk is dat de justitie moet bellen. ja, Dat zij daar tekst en uitleg over kunnen. Wat dat vadetori is ego. ja. Wat jarenlang? Maar jarenlang alle ingewanden weg. Dus je weet in principe niet precies wat er gebeurt met je geliefde wanneer ze overlijden. En in het Want- ziekenhuis of in het mortuarium hier terechtkomen. Ja, Dus er kan van alles gebeuren. precies. En pas dat. na een jaar gaan ze in de krant zetten en zeggen, ligt hier iemand. Mhm, Met naam en toenaam. ja. Ik vind het een vreselijk iets. Nee, meneer. Je zou niemand dat willen gunnen. Nee, Huh? dus, Niemand vindt dat. nou, bij deze gecondoleerd nog met die familielid. Dank u wel. En we kijken wat er verder uit de bus komt en wie ik nog meer kan spreken over dit onderwerp. En hartstikke bedankt. Graag gedaan. Nou mensen, heeft het mogen horen van deze heer, deze meneer die een beetje, zeg maar, geïrriteerd is door het hele gebeuren. En ja, wij gaan kijken of we mensen erover kunnen spreken die ermee te maken hebben. Ik ben Natasja Conrad. Fijne dag. Dekyu krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng, na tambum fui ala. Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuis kijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg
is onze zorg. Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zylecare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zylecare. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook.